was verbaasd. Onderweg dacht ik, maar er staat onderwaag of zoiets. Dus ik dacht van nou, het is een ander woord dan wat ik ken. Onderweg is onderweg. Probeert u het nog één keer als Brabo? Wat staat daar? Ja, meneer staat met zijn broek. Oh ja, het is dialect. Ongerwaag of zoiets. Ongerweg. Ja. Dat is het. Hartstikke idee. Ongerweg. In twee pogingen. Ja. Ja. Maar u kent het dus niet, het programma? Nee meneer, sorry, nee. U kijkt alleen naar Omroep Brabant zeker? Ook niet. Ik kijk weinig. Ik lees veel en ik kijk weinig. Nou, redelijk selectief tv. Begrijpt u? Mensen, zegt hij. Oké, ja. U kijkt selectief tv. Wacht, ik kom even om want wij zijn keurige jongens. Wie dus bent ik kom u even netjes een handje geven. Ja. Ik ben Bas. Ik ben Eva Maria. Eva Maria. Ja. Eva Maria. Yes. Vroeger had je een actrice die heette Eva Maria Saint. Ja. Bent u daarna vernoemd wellicht? Misschien. Oké. Oh, dat weet u niet? Nee. Is ook niet zo belangrijk. Wat wilt u eigenlijk weten? Nou, ja, wij werden eigenlijk getriggerd door de vlag bij de overburen. Ah ja. En, want wij rijden à l'improviste door de provincie. Ja. Op zoek naar verhalen. Ja. Dat doen we al 10 jaar. Ja. En dat levert altijd wel leuke dingen op, want elke mens heeft een verhaal. Ja, zeker. Ieder mens is interessant. Ja. Zelfs Brabo's. Want u zegt, wij staan altijd open voor dingen. Met name Brabo's. Met name nee, Brabo's. Hoor, grapje. Ja. Maar om dan even weer bij u terug te komen. Ja. Want wij werden getriggerd tot daar. Maar wij zagen ook dat u hier aan het graven bent. Ik ben aan het beulen, zo noem ik dat. Een beulen? Ja, wat denkt u hoeveel energie het kost om die wortels weg te krijgen? En om 1 uur komt mijn klusjesman en die komt de wortels vernietigen, zeg maar, afzagen. Ja, wij zijn hier aan het klussen, meneer. Ik woon hier sinds ruim een jaar. Okay. En er is het een en ander te doen, maar dat is leuk. Ja, want bezig blijven is leuk. Ja, je kunt ook naar de sportschool gaan, maar je kunt gewoon lekker gaan beulen. Precies, zo is dat. Ja. Ja. Is dat een echt Brabants woord, beulen? Nee, dat is een zelf uitgevonden. Rauzen, zeg ik ook wel eens. Rauzen of beulen. Ja. Zo echt tekeer gaan in de tuin, weet je wel. Ja, wij in Limburg, althans, ik kom uit het noorden van de provincie, en daar zeggen ze ook rauzen. En dan vooral als de kinderen lekker tekeer gingen en spelen waren en zo, die zien aan het rauzen. Nou, dat kun je als volwassene ook. Er zit nog een heel stuk kind in mij, dus ik ben soms aan het rauzen. Dat is hetzelfde. Nou, dat zeggen wij, althans, we spreken het niet uit. Nee. Maar wij zijn eigenlijk wel jongens die nooit echt het kind in zichzelf hebben losgelaten. Ik ook niet hoor. Nee. Nee. En dat is denk ik ook heel goed. Dat is het allerbeste medicijn voor het bestaan. Ja. En voor de donkere dagen? Niet alleen. Elke dag. Elke dag dat je leeft is het een groot geschenk als je dat kunt beseffen. Ja. Om elke dag te genieten en als een kind in het leven te staan. Want dan hoef je niet te overleven, dan ben je er. Je hoeft de tijd niet door te komen, maar je bent er echt. Dat is het verschil. Geeft u eens een concreet voorbeeld van kind zijn in uw specifieke situatie, in uw leven. Kind zijn is de vreugde beleven van het zijn. Dus ik ben van Maastricht uit hier naartoe verhuisd. Hè? En de natuur, het vrije wonen, het bezig zijn, dat doet een kind toch ook? Als hier kinderen voorbij komen, dan zie ik de vreugde. Ja, precies zo is dat. U slaat de spijker op de kop. Hey, en woonde u in Maastricht dan Voorheen woonde ik ook buitenaf. En toen heb ik een tijd in Maastricht in een appartement gewoond. En ik miste het beulen, het rauzen. Ja. Ik miste het buiten zijn dus. Vies worden. Vieze handen krijgen. Nou, dat niet echt. Leuke laarsjes trouwens. Ja, leuk hè? De Rainies. En die heb ik al heel lang, ja.
Maar die doen het nog steeds. Ja, Oké. klopt. Maar je mag er ook buiten mag je ook aardig eruit zien, toch? Ja, Je hoeft er zeker. niet per se in een spijkerbroek rond te lopen. Nee, u ziet er gesoigneerd uit. Dank u Toch wel. wel? Is dat voor u belangrijk als je naar buiten gaat om er toch een beetje representatief uit te zien? Dat doe ik mijn hele leven al. Maar dat hoort bij mijn generatie. Ja? Volgende vraag niet stellen. Nee. Ik heb geleerd om me aan Om bepaalde beleefd te regels zijn. van etiketten te houden. Dus nee, die vraag nee, er zat een andere vraag tussen mijn oren. Bijvoorbeeld. Want u zegt het gesoigneerde voorkomen hoort bij mijn generatie. Ja. U heeft ook wel die uitstraling van een grande dame. Ja, maar ik voel me ook... Zeg ik? Ja? Ja, hij begint te lachen. Maar Ik voel me ook overal. Ik voel me thuis in Parijs. Ik voel me thuis in Brussel. Ik voel me thuis hier. Ik voel me... Dus, maar ik blijf dicht bij mezelf. Maar dat straalt u ook uit. U straalt iets uit van een... bent u bereisd? Heeft u veel Behoorlijk. gereisd? Ja? Ja. Had dat iets met werk te maken? Nee, met interesse in andere culturen. Oké. Dat staat ook in mijn LinkedIn-verhaal. Ja. Andere culturen, andere volkeren. En weet u wat het leuke, het frappante is? Nou? Ik ben tot de ontdekking gekomen dat het leven, of je nou op Cuba bent, of dat je in Mexico bent, of dat je waar dan ook bent, op Mauritius een paar jaar geleden, het leven is overal hetzelfde. Huisje, boompje, beestje. Het is altijd wel wat. Ergens. Nou, zo wil ik het niet zien. Nee, want dat klinkt misschien te negatief. Dat is te negatief, ja. Ja. Brabo's zijn niet negatief, hè? Nee, wij ook niet. Nee. Nee, wij zijn echt wel positivo's hoor. Oké. Ja. Ja, het is altijd wel wat. Nee, het is niet altijd wat. Het is, er is overal wel iets moois te ontdekken. Zowel op Cuba als op Mauritius, als in Mexico. zei je, bent u- Ja. Maar, maar ik probeerde, omdat u zei van... Het leven is eigenlijk overal wel een beetje hetzelfde. Ja, het komt neer op huisje, boompje, beestje, op levensgeluk. Dus overal over de hele wereld, meneer, hetzelfde. Echt waar. Zou ik het dan anders omschrijven? Ja. Niet zo van, het is altijd wat, maar eerder pantarij. Het stroomt. Het stroomt. Go with Overal. the flow. Ja, het stroomt overal. Ja. Ja. En nu is het even spannend. Maar ja, Waarom dat is het hoort bij. spannend? Wat is er spannend? Nou, ik vind de wereld momenteel erg spannend. Oh ja. Ja. Hè? Maar dat neemt niet weg dat ik toch rustig de tijd voor u neem om u te woord te staan. Ik bedoel, ik ben niet gespannen omdat het spannend is. Het komt zoals het komt. Dat is ook een kunst, vind ik. Het kump, wie het Het kump. kunt wie het kunt. Of zoiets. Ja. In Kullen zeggen ze, het kut wie het kut. Oh, dat vind ik een beetje ordinair klinken. Ja, maar nee, vooruit. maar zij weten niet dat dat in onze oren dan weer... Nee, oké, ik snap het wel. Ja, ik snap het wel. Want als Limburger kun je in Keulen bijna je dialect spreken en dat verstaan ze gewoon. Ja, dat is waar. Ja, Dat is heel grappig. ja, dat is waar. Maar overal hebben ze... de dialecten zijn ook interessant, wist u dat? Ja, Ik heb in Frankfurt am Main gewoond en in de buurt. En daar zeggen ze tegen alles, net zoals ze zeggen, vind je niet, hè? Zo, zeggen ze gel. gel. Ja, Ja. Dat is leuk. Ja. En zo heb je overal iets Leuke moois. stad trouwens, Frankfurt. Ik ben er pas nog geweest. Ja, is u dat? Vindt u het? Ik vind het redelijk leuk, maar het is ook al heel lang geleden dat ik daar woonde. Zal ik het omdraaien weer? Wat was nou de cultuur die, of land, schuine streep, die Ja. het meeste indruk op u gemaakt heeft? Qua schoonheid Marokko. Aha. Ik heb een rondreis door Marokko Aha. gemaakt. Een prachtig land. Een kleuren, cultuur, eten. Magnifiek, magnifiek. Het tweede land, Mexico. Wat een oude cultuur. Ik stond tussen de Indianen. En als je geen angst hebt, hoef je er ook niet bang voor te zijn. Al hebben ze zo'n masteke of heet zo'n zwaard in hun vestje.
Maar het meest relaxte is, waar ik onlangs was, een paar jaar geleden, dus net voor de COVID, net bij het begin, Mauritius. Toch? Want weet u wat het op Mauritius is? Alle culturen en alle geloven leven naast elkaar, met elkaar en zijn vertegenwoordigd in de regering. En in het weekend, ik was daar 3 weken, in het weekend was het speciaal, dat was bij de wet vastgelegd, in het weekend was er ruimte aan het strand voor de autochtonen, voor de mensen die daar wonen. En dat vond ik respectvol, vond ik geweldig. Dan moesten de toeristen wijken? Die moesten aan de kant? Ja, niet aan de kant, maar dat was gewoon, dan was je ineens onder de mensen. En dus op het strand overal kleedjes en parasolletjes en families en koken en eten. Ik dacht, dat is leven.